Angels, 2020 editie in Admiraliteitsdagen. Hoe weer het? Ja, 2020 was 2 jaar geleden, hè? Ja. 2022, herstel. Hij is heen voor de corona. Ja. Snap ik, ja. Ik snap het, ja. Dat zou natuurlijk de Dat hadden wij graag gewild in 2020, maar we moesten even wachten. Maar dit weer het wel burg, hè, om op te wachten. Ja. Wat weer het speciale van deze media? Nou, het gekke is dat je 3 uur aan repertoire hebt wat je moet voorbereiden. En dan denk je, mijn god, 3 uur. En het is 2 keer knipperen en het is voorbij. Het is prachtig om je stadje zo te zien. Ik vond het op het water heel leuk, in het bootje. Ja, ik moet je wel zeggen, elk jaar denk ik weer, ik stop ermee omdat er zoveel werk in zit. Zoveel voorbereiding, stress. Soms is even hier en daar een wrijving. Want ja, je doet het, je hebt maar 1 of 2 repetities. Dat is het. En dat is het, maar dan ben je toch altijd weer blij en opgelucht en ga je met een fijn gevoel naar huis. Als dan het zo is geworden zoals vandaag. Ja. Wat een sfeertje. En ik denk, wat ik het bijzondere denk, dat zei ik ook net nog tegen iemand, dat ik bijzonder vind om hier te staan toch, is de mensen. Ik doe het 22 jaar, maar ik denk dat ik weinig dit gevoel terugkrijg van de mensen. De laagdrempelig, ze zijn toegankelijk, ze doen mee, ze hebben zin in een feestje. Ze hebben zin, ze hebben echt zin in een feestje. Geweldig. Dat was zeker merkbaar. En het weer, weet je, alles was gewoon goed. Ja. De weergoden waren ons heel goed gezind, mensen hadden er zin in. Ja. Top. Gewoon echt topmiddag. En je hebt natuurlijk zo'n afsluiter, vind ik altijd waanzinnig leuk. Hè? Het is net even wat losser dan de vrijdag en de zaterdagavond. En we kunnen lekker gek doen en we kunnen lekker onszelf zijn. Ja. Nou ja, dat. Absoluut. Heerlijk. Dus ik denk weer een heel topeditie 2022. Genoten. Dus op naar 2023, de 11e editie van Atjes Angels. We moeten dan nog even kijken. Nou ja, dan moeten we het maar eens even hoe hebben. Hè, Jaap? We houden het gewoon nog een beetje spannend. Ja, wie weet. Hè? Lost you, would I cry?